mensen, zijn we weer, nieuwe video. We got that crazy funky style. We hebben twee leuke doosjes voor jullie. De Supernow 2, 19 shots assorted. We gaan ze eventjes openmaken, even unboxen. En dan gaan we eens kijken wat allemaal erin zit. We gaan beginnen met de 19 shots assorted. Zo, dat is hem, doosje. Flinke staaf, handje ernaast, FC30, 19 mix. Made in China. We gaan eens kijken wat erin zit. Zo, in die doos. Pak even de camera wat erbij. Gel, silica gel voor het vocht, vochtvretertje. Eens kijken wat we allemaal hebben. Gold Blue Variations. Kijk eens, de camera iets naar achter. Gold Blue Variations. 19 shots. 475 gram zit erin, Funke, categorie 2, 2 lontjes. Dus je kan ze hier aan de zijkant zou je ze kunnen doorlont eventueel. Lekker lekker. We gaan eens kijken welke cake er nog meer in zit. Glittering Palms. Ook 475 gram. Hetzelfde, lontjes aan de zijkant. Je hoort wel wat klei of zo op en neer gaan, maar zal harken. Ook 475 gram Corolla Variations. Lekker, lekker. Lekker cakeje. Wat hebben we hier? Crackling Palms. Met dikke palmen. Ook lekker, met crackling. 475 gram. Ja hoor. Chinezen hebben zich weer vergist. Nog een keer Crackling Palms. Nou, daar gaat je 6 keer 19 shots. Ja, dat kan dus gebeuren mensen. Die Chinezen die vergissen zich nogal. Die kennen geen Engels lezen, alleen Chinees. Dus soms dan zit er wat anders in die doos. We hebben wel nog een scala 19. Kijken. Dus dan hebben we deze cakejes. Komen eruit. Lekker, lekker spul. Polen. Polen jongen. Dan gaan we nou eens kijken naar de Supernow. Even dit doosje inladen. Filmpjes van de Funke cakes kun je trouwens zien op het kanaal van Funke zelf. Die hebben mooie filmpjes uit China gemaakt. Of in China van de productie. Dus die kun je gerust bekijken. We hebben hier Mr. Supernow. Een groot doosje. Met 7 Dus er zitten 7 kleinere delen in. Om 1 groot deel te maken. Hoppa. Zo. Dat is hem. Een lekker lang doosje. Ik zal de camera even pakken. 288 2A, B, C, D, E, F en het reservelont met G. Flinke doos. Dus dat zal wel wat gaan beloven. We hebben die Supernow 1 ook gezien. Die was handig dik. Dus we zijn snel naar Zena gegaan en Supernow 2 opgehaald. Ik zal hem even uit het karton halen. Dan kunnen we het label nog even zien aan de zijkant. Zo, dat is hem dan. Supernow 2, Funke, jongen. Ja, echt een flinke doos hij. Echt flink om te tillen. Steek hem gewoon 1 keer aan en dan heb je een lekker bakkie. Dus
zal me benieuwen. 31 december. Nog even een aantal dagjes aftellen en dan gaan we gas erop geven. Bedankt voor het kijken voor de video en ja, tot de volgende.